No such thing as a half awakening, man. Woo! Tra. Chapas, makas, takas, wakas, pankas, sakas, wantas, wintas. Ik ben wat ik ben, dat is oké. Ik ben wat ik ben, dat is oké. Door die domme dingen net. Ik haal het toch gekrek op die stack. Weet ik stapel op dingen dat ik net mee bezig ben. Doe wist dat ik op die spirituele shit zit. En me damn don't verriek. En net in die materie shit. Motherfuckers, dat is dom. Wat toch je shit is om die heen, jong. Om die heen, wat is er met de bra? Om die heen, wat wie met de bra? Ey. Ik beweeg alleen moreel verantwoordelijk met alles wat ik doe. Met alles wat ik doe. Ik beweeg je moreel verantwoordelijk met alles wat ik doe. Met alles wat ik doe. Ik beweeg moreel verantwoordelijk met alles wat ik doe. Met alles wat ik doe. Als het nou saai is of saai is of zus of saai is of het saai is. Of saai is. Binnen ik ren niet meer om uw nodig te worden voor allerlei festivals en plakjes om schattig dan een kunststukje te brengen. Dit is real kunst. Dit is real kunst. Dit is echte kunst. Dit is echte kunst. Wat is ik zelf? Wat is ik zelf? Wat is ik zelf? Wat is ik zelf? 2018, ja wat mooi. Culturele haat. Waar kom je door heen? Net naar uw kunstenaars, nee, net naar die maatje Hans toch? Net naar de kunstenaars, maar streken op die klap van die tak. Ik wist nog niet dat ik een week aan mij die een grut theaterstuk. Waar ging die money heen en naar ina voor wie? Die de heel top strop. Wie? Daar ging het heen en mijn man is no there. Ja, mijn man is no there. Had zichzelf grenzen lit again. En die regisseur, jerk nooit meer wat van, nooit meer interesse toont in wat er in is hoes van gebeurt. Of gebeurt wie, maar mijn man is er niet meer. Onzichtbare, daar is ze dan nog. Vierde seizoen, ik net volop, ik zei ze wat de game is, what the fuck, leer die grenzen scannen voor de stad nog dinges. Als omgeschouwd met de shit van de Noord. En net in eigen grenzen herkend, dan wordt tot straks nog niet der. Scherm je de vrouw.